Van de media kwam de zinnen door meer en meer terug. En dat is dan positief. Van de morgen wie het meest bewolkt, hier en daar een licht buiken. En de komende weken, de komende dagen, de temperaturen zullen stadig gewoon oprennen. Het wordt gruwzaam, want we krijgen deze weken ik nog wat rein. Joen en vannacht. Een heldere nacht met frost, min 2, min 3 graden, steeds maar een koude nacht. En verder kans op mist of dichte mist, dus een waarschuwing voor het verkeer. Er is net volle wind, die komt uit het verschade richting, zie ik het meer en meer het zuiden en zuidwesten op. En dan, meneer Petit, autorutten scrabjen en monodai. Flink wat zinnen, dat is positief. De temperaturen binnen ik wat positiever. Ik denk zat tussen de 11 en de 13 graden. En vierders de wind uit het zuidwesten mooi en het zuiden. En dat wil zeggen dat die wind zwak of matig is. En dat verklaart die windrichting tegelijk dat de temperatuur wat oprint. In de nacht van Ties op Woensdag geen frost meer en dan zetten we terug naar Woensdag, Tongen en Vreed. Het vooruitzicht. Op Woensdag is het droeg, de zinnen erbij. Op Tongen en Vreed, ja, op Tongen en Rijn. Vreed liek het een droege dag te worden, maar wel een dag met een protte bewolking. En de temperaturen ze rennen op, ik zei al, groeizaam. Rijn en zo'n 13 of 14 graden. In het nieuwe weekend kan het zelfs 17 of 18 graden worden op sneeuwen. Nou ja, als dat je mooie tijd is en dan ik nog eens een keer droeg waar. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.